Vandaag zijn we aangekomen in de 19e eeuw. De tijd van de beroemde Leidse hoogleraar en Arabist Snoek Gourgonje. Hij was in Mekka en Jeddah om objecten te verzamelen, maar hij werd wereldberoemd omdat hij als eerste westerling in Mekka foto's maakte. In deze aflevering gaan we kijken hoe het Midden-Oosten werd vastgelegd in beeld en geluid. In deze serie reist de Iraaks-Nederlandse Laila Al-Zwaini door de Oosterse collectie van de Universitaire Bibliotheek Leiden. Ze zwerft door de stad op zoek naar de overblijfselen uit het Midden-Oosten en achterhaalt waarom al dat moois juist te vinden is in het Leiden van nu. Hi Maartje, Hi. Jij bent conservator fotografie. Klopt. Ik heb in de bibliotheek al veel prenten gezien, boeken, handschriften. Maar er is dus ook een collectie foto's uit het Midden-Oosten. Ja, klopt. Ja. Fotografie wordt steeds belangrijker als als visuele bron voor geschiedschrijving. En je ziet dus vanaf het vroegste begin dat fotopioniers ook naar het Midden-Oosten gaan om vast te leggen wat er te zien was. Hè. Mensen waren nieuwsgierig naar die streken die ze eigenlijk tot dan toe alleen maar uit tekeningen en prenten kenden. Ja, en wat zien we dan hier bijvoorbeeld? Nou, hier zijn foto's toegeschreven aan de Britse fotograaf Francis Frith van het allervroegste graven van het Suezkanaal. En je ziet dus, die man is hier aangekomen en heeft dit aangetroffen. Het ziet er waanzinnig interessant uit natuurlijk. En het is ook een heel bijzonder document, want er bestaan maar heel weinig foto's van dit hele vroege graven van het Suezkanaal. Wat geweldig. En dit zijn weer andere foto's door een andere fotograaf? Ja, dit waren foto's uit 1858. Dit zijn foto's van een Nederlandse fotograaf, Alexine Tinne. Dat was een aristocratische dame uit Den Haag. Die heeft waanzinnig gewaagde expedities ondernomen naar de oorsprong van de Nijl. En zij wist daar ook bij te fotograferen. En ook zij was dus ook heel erg benieuwd naar wat er aan te treffen was. En heeft dat ook voor de mensen thuis willen vastleggen. En haar blik was anders dan de andere mannelijke fotografen? Ja, zij was wat eigenzinniger eigenlijk. Ze heeft aan de ene kant een heel kunstzinnig, bijna Europees aandoend landschap gefotografeerd in het hart van Afrika. Maar ook dit zicht op het dorp Gondokoro, waar je ook een aantal naakte mannen eigenlijk gewoon ziet chillen op een middag in de zon. Een hele andere manier waarop fotografie is gebruikt is door Snoek Gourgonje. Hij was Leidse Arabist en hij wilde ontzettend graag de gebruiken van de islam vastleggen in Mekka. En hij had zich in Leiden al laten scholen door een studiofotograaf, Goudelier. Met die kennis is hij naar Mekka vertrokken. Want hoe komt hij in Mekka als niet-moslim? Ja, dat was ook niet zo eenvoudig. Hij heeft zichzelf tot islam moeten bekeren. Ja. En hij had ook iemand met wie hij samenwerkte, een arts uit Mekka. Die zie je hier op deze foto. Zij hebben eigenlijk met z'n tweeën een aantal foto's tot stand gebracht in samenwerking. In 1889 publiceerde Snoek Gourgonje in Leiden Bilder aus Mekka. Met unieke foto's van de heilige stad en de grote moskee, gemaakt door de Mekkaanse arts Abd al-Ghaffar. In zijn voorwoord noemde hij Abd al-Ghaffar echter niet bij naam. Vaak komen artsen in de geschiedenis van de fotografie voor, omdat zij de toegang hadden tot de chemicaliën. Je had toen in die tijd nog zelf veel kennis nodig over de chemie en de optiek. Ja. En dat was typisch iets wat artsen vaak wisten. Nou, samen hebben zij een aantal foto's tot stand gebracht. Bijvoorbeeld studioportretten van wie daar allemaal kwamen. Dus dat is ook historisch heel interessant. En een aantal foto's van de Hajj zelf en van de Kaaba bijvoorbeeld. Ja. Ja, het is heel bijzonder dat dat zo mooi is vastgelegd. Nou, zagen we net nog vooral beelden van fotopioniers die zelf er met de camera op uitgingen. Vanaf rond 1870 kwamen er steeds meer fotostudio's in het Midden-Oosten ook door mensen uit die omgeving opgericht. Hier zie je bijvoorbeeld foto's van Seba. Hij had een fotostudio in Constantinopel, later in Cairo. En hij maakte echt commerciële foto's voor de toeristenmarkt. Hè? Dus hij maakte foto's die mensen op reis meenamen als herinnering. En hij speelde daarbij ook heel erg in op wat men graag zag. Hè? Toch een beetje exotisch beeld van de mensen, stadsbeelden, et cetera, die mensen graag wilden zien. Dus dit is zo'n in scène gezette foto?
Ja, inderdaad. Het is eigenlijk een beetje een vreemd beeld natuurlijk. Het zijn kamelendrijvers, die zijn hier in de studio bij elkaar gezet. En er zijn eigenlijk willekeurige voorwerpen bijgedaan om het geheel een beetje exotisch eruit te laten zien. Ja. Maar ja, dit zijn de beelden waarvan de fotograaf wist, dit zien toeristen, reizigers graag. En dit is graag het beeld dat ze mee naar huis nemen. Het was niet alleen de nieuwe techniek van de fotografie die benut werd om het Midden-Oosten vast te leggen. Snoek Hoergronje stuurde een fonograaf naar het Nederlands consulaat in Jeddah, zodat ze daar geluidsopnames konden maken. Het is een merkwaardig ding. Er zit een toeter op. Die is om geluid af te spelen. Het is ook een klein toetertje waarmee je ook geluid kunt inspreken. Dat maakt het tot een heel bijzonder object, want een gewone grammofoon kon dat natuurlijk niet. En hij werd gespeeld met dit soort curieuze rolletjes. En dit is de voorloper van de grammofoonplaat. Met dezelfde naald-imprint erop, van de kleine groefjes. En op één zo'n rolletje kon ongeveer 3 minuten geluid. Wat wilde Snoek met die fonograaf daar bereiken? Hij stuurde instructies mee om bij het Nederlandse consulaat, onder leiding van de Nederlandse consul Nicolaas Scheltema, geluidsopnamen te maken. Van muziek, van Koranreciet, maar ook van gesproken tekst en wat niet al. Gewoon een enorme antropologische verzameling van geluid. En dat is ook daadwerkelijk zo gebeurd. Hier zie je hoe in een hoekje van de salon van het Nederlandse consulaat een lokale muzikus bezig is om een instrument te bespelen, een gamboes. En hij wordt geflankeerd links door een bediende van het consulaat, achter hem ook. En je ziet daar precies diezelfde fonograaf als die ik net aan u heb laten zien. Dus geweldig. Dus de fonograaf zelf is overgebleven. De wasrollen waar het op is opgenomen, die zijn bewaard gebleven. Er is ook zelfs een foto waarin we echt kunnen zien hoe dit instrument gebruikt wordt door een lokale muzikus. Op 2 februari 1909 stuurt ambassadeur Scheltema een postkaart aan Snoek Hoergronje in Leiden met een foto van de opname die hij heeft gemaakt met een Arabische muzikus in het consulaat in Jeddah. Hooggeachte professor, zoals u aan de ommezijde ziet, is het mij toch gelukt Said Mohammed te pakken te krijgen, hoewel het moeite heeft gekost. Hij heeft een 3-tal rollen bezongen met het door u gewenste lied en ze zijn aardig gelukt. Uiteindelijk worden meer dan 350 rollen met elk 3 minuten aan geluid opgenomen, die inmiddels allemaal zijn gedigitaliseerd. De originele wasrollen worden nu in de Universiteitsbibliotheek bewaard. Al eerder, in 1887, leerde Snoek Hoergronje een bijzondere vrouw kennen die haar leven als Oosterse prinses achter zich liet om met haar Duitse geliefde naar het westen te verhuizen. Anita, wie is deze wonderschone dame? Deze mevrouw op de foto, dat is prinses Salme. Zij is de dochter van Sultan Said, sultan van Oman en Zanzibar en een van zijn concubines. Mm-hmm. Het was een slimme vrouw. Ze was te slim voor die maatschappij in die tijd. Ah. En ze heeft op een gegeven moment kennis gemaakt met een Duitser die daarvoor een handelsmaatschappij zat. Die kregen een relatie. Mm-hmm. En het resultaat van die relatie was dat zij zwanger werd. Oei. En dat ze met hun tweeën moesten vluchten uit die maatschappij. Ja. Ze zijn, voordat ze getrouwd is ze christene geworden. En samen met hem is ze naar Hamburg vertrokken. En dan? Ja, zich daar gevestigd. Zij heeft 3 kinderen gekregen. En toen gebeurde de grote ramp in haar leven. 1870 is haar man overleden, is onder een paardentram gekomen. Stond ze er alleen voor? Ja. In die maatschappij met 3 kinderen, 3 kleine kinderen. Ze moest haar geld verdienen, dus op een gegeven moment heeft zij haar memoires geschreven. En dus dat heel bijzonder voor een Arabische vrouw om dat te doen? Het was de eerste gedrukte autobiografie van een Arabische vrouw. Het bijzondere van deze eerste druk die wij hier hebben liggen is dat er allemaal notities in staan in de kleine papiertjes en in de zijlijnen staan allemaal opmerkingen. Omdat ze van plan was nog een nieuwe uitgave te maken, is er nooit van gekomen. In 1887 leerde Saïda Salme de toen 30-jarige Christiaan Snoek Hoergronje kennen bij een lezing in Duitsland. Het was een begin van een levenslange vriendschap tussen de Oosterse prinses en de Leidse Orientalist, die naar voren komt in een groot aantal brieven. Na het overlijden van Saïda Salme
of Emily Rütte, zoals ze zich in Duitsland noemde, besloot haar zoon Rudolf in 1937 om zijn bibliotheek in nagedachtenis van zijn moeder te schenken aan het Oosters Instituut in Leiden. Een aantal jaren geleden zijn de achterkleindochter en de achterachterkleindochter van Salme hier in Leiden geweest. Ach. Die hebben gebruik gemaakt van de collectie om een nieuwe editie te maken van het werk, gebaseerd op de eerste druk van Salme, waarin ze dus alle correcties en doorhalingen hebben gebruikt. Dus toch nog. In deze aflevering heb ik gezien hoe het Midden-Oosten werd vastgelegd in beeld, in geluid en in verhalen. Het stereotype beeld over het Midden-Oosten werd echt een hype in de 19e eeuw. En in de volgende aflevering duiken we in de wereld van het Orientalisme.